Oh, reddingsmiddelen, ook fijn. Wel echt heel leuk dit. Een soort Titanic momentje. Hoezo is het griezelig? Ah ja, het is donker. Hoezo wil je dit niet? Ja. Zo, komt iemand voorbij gelopen. Goedemorgen. Kijk, wij zijn vandaag, eerste paasdag, in Burgsluis. Waar we een rondvaart gaan maken. We gaan hopelijk zeehonden spotten. We zijn met de hele familie op pad. Want dit is voor Roadtrip door Zeeland deel 2. Ik ga jullie meenemen. De grap is dat ik voor €4 voor ieder in ons gezin, dus dat is €20, we zijn met z'n vijven, de Zeelandpas heb gekocht. €4 kost die, maar je krijgt super veel korting overal. Ook voor Zeeuwen. Nou, en daar ben ik blij mee. Deze rondvaart hebben wij dus ook met de Zeelandpas gekocht. Ik zie al meer mensen die de regen gaan trotseren op de boot. Het ziet er wel heel gaaf uit. Leuke bezigheid voor op een zondag. Ik heb er zin in. Family. Oh, en de boot. Let op, ik laat even de boot zien. Vertrokken. Een soort Titanic momentje. Gezien de afloop van de Titanic zou ik het niet al te veel herhalen. Nou, dat voor mij op nog geen half uur afstand. Soms is dit denk ik 10 keer leuker nog. Dan kan je ook boven zitten. En het is vandaag een beetje mistig, dus we zien eigenlijk niet zoveel. Maar mijn fantasie weet wel wat er allemaal nog mogelijk is. Dat is een rare zin, maar je snapt hoe ik het bedoel. Oh, reddingsmiddelen, ook fijn. Meneer de kapitein. Maar je kunt dus hier ook zitten. Het begin van de boot. En aan het einde allemaal tafeltjes. Spotten. Het is nu echt super mistig. Ik heb er net wel één gezien. Ik kan niet zo goed inzoomen met mijn vlogcamera. Dus je moet maar van mij aannemen dat ik er één heb gezien. We mogen dus met een telescoop gaan kijken. Want er is een zeehond gespot. Heel ver. Heel ver. Ik denk dat dit leuk voor de ziel is. Ja, waarom niet? Ik bedoel, dit doe je eigenlijk niet zo snel, denk ik, als je in Zeeland woont. Ik heb wel een beetje, als ik mensen dan hoor praten en dingen die niet kloppen, of ik denk, oké, zo kun je je kinderen ook eens wat leren over Zeeland. En zie je zelf meer dan dat je zou zien als je thuis blijft. Dus dat is altijd leuk, een dagje weg, toch? Toen ik nog jong was, gingen wij op zondag met de boot van Breskens, van Vlissingen naar Breskens. Dan kregen we ook zo'n broodje kroket aan boord. Zo'n broodje kroket wat dan heel lang al lag. Ik weet nog als kind, vond ik dat fantastisch. Dus ik moet heel eerlijk zeggen, het is natuurlijk iets heel anders en niet vergelijkbaar, maar het doet me er wel een beetje aan denken. Er kunnen alleen geen auto's op de boot. Ik voel me eigenlijk weer een soort 8 nu. Superleuk! We zijn van de boot af. We gaan nu een hapje eten. Rondvaart duurt 1,5 uur. En ik heb de plek waar je daarna gelijk een lekker hapje kunt eten.
oliegeultje. Super lekker. Wat ik hier het allerleukste vind, naast je gewoon goed kunt eten, is de bediening. Dus echt wel een pluspunt. Voordat we naar huis gaan, nog 1 stop maken. Ja, wij stoppen nog even bij de Plompe Toren, Koudekerke op Schouwen. Dus ooit, dan weet ik precies het jaartal niet hoor, voor een symbolisch bedrag gekocht, volgens mij voor €1. Die hebben ze toen gerestaureerd en die kun je nu beklimmen. We gaan even kijken, want je hebt wel echt een top uitzicht vanaf hier, aan beide kanten. Welkom bij de Plompe Toren. Hoezo is het griezelig? Ah ja, het is donker. Hoezo wil je dit niet? Wat gebeurt hier? Hij gaat ineens iets spelen. Wow. Oh, dat is die legende van die zeemeermin, een zeemeerman. Luisteren, luisteren. Sinds ooit stonden hier huizen. Liepen hier mensen en dieren op dit vredige tafereel werd opeens verstoord. Zijn we er al? Wij gaan op weg naar huis. We hebben weer een leuk middagje Zeeland te pakken gehad. Plompe Toren is zeker echt een aanrader. Heel leuk ook voor kinderen. En MS Onrust ook. Ik moet even iets... Er zit ergens in mijn zak. Tadaa! Dit is dus die Zeelandpas waar ik het over had. En die kost €4. En dan krijg je er een boekje bij. En er staat precies in hoeveel korting je op wat krijgt. Het oliegeultje is zeker de moeite waard om een keer lekker te gaan happen. En mensen die daar werken zijn gewoon heel erg leuk. Het eten is gewoon goed, lekker. Met een subliem uitzicht weer. Leuk stukje Zeeland weer gedaan vandaag. We gaan lekker naar huis. Want mede door deze rondvaart hebben wij ons paasontbijt niet gehad. En gaan wij nu paas dineren bij mijn ouders. Volgende keer gaan we een heel ander stukje Zeeland laten zien. Ik vond dit zeker enorm leuk. Echt een aanrader. En dankjewel voor het kijken. En tot de volgende video. Zeeland door de ogen van de Zeeuwse.